Ja, ik loop straks als blijven staan, dan loop ik straks die kant op. En dan ga ik daar even staan. Ja, ik denk, er staat hier iets erbij. Kijk, het staat hier. Dat zijn de jongens, maar dat zijn heel pittig. Nog één gewone nametjes. Nummer 4 van de Nederlandse competitieschappen indoor. En dan gaat aan de leiding met 13,93 meter. Tweede de Belg Leopold Capata, tweede Robin Cox van Hellas, 13,80 meter. En derde Leopold Capata uit België met 13,77 meter. Ja, we zien dat de meiden al in de hoek zijn. De Basel van Spado. Hou vol, Marjoleintje. Sprinten! Ja, en Anouk kijkt kalm. Ze denkt van nou, hou ik die derde wel vast. Kan ik uit de tweede, maar die derde hou ik vast. Het is Marjolein Bogers inderdaad die Brabants kampioen wordt. Marjolein keurig voor Anne de Jong van Atledo. En hier hebben we Anouk van Basel van Spado. En dan gaan deze dames